Van de jongen gaat het winterjacht in Dokkum van start. En daar hebben wij Remco Smits en Carina Croft voor in de studio. Ze hebben gezellig ongescoten. Dus hartstikke mooi dat je hier komen wonen. Welkom. Ja, Carina, misschien kun je beginnen met u te lezen. Wat is winterjacht Dokkum? Winterjacht is een route we eindigen in Dokkum. En die gaat vanavond inderdaad beginnen. We zijn al in Harlingen en Sloot geweest. En het is een wandeling langs in dit geval 14 plekken waar projecties zijn. En het zijn projecties het zijn beelden of filmpjes of een citaat of iets uit een liedje of een gedicht. Dus het is een soort verzameling van mooie dingen. Die dingen die wij mooi vinden. En daar wandel je langs in een donker Dokkum. Ja, en Remco, je doet het net voor het eerst. Ja, wel voor het eerst in Dokkum, maar net voor het eerst in zijn geheel, toch? Nee. We doen al 4 jaar die een route december ligt in Leeuwarden. En 2 jaar met het idee van, misschien is het ook leuk om dat in Oorendwarp en steden van Friesland te doen. En ze hebben een hele groep mensen uitnodigen om december ligt me erin. En is gewoon nooit te denken van, zou dit kennen bij hem? En wat vind je hem ervan? En uiteindelijk ben er 3 steden uitkomen die het die bij elkaar krijgen konden financieel, maar ik inhoudelijk. In Dokkum en in Sleert en in Haas. Wat in Haas bijvoorbeeld koppelen onder het filmfestival. En daar hebben al je beeld en tekst uit films die daar draait waren op het filmfestival. Die hebben op al je verrassende plakken projecteerd. Dus het is echt wel tapast op de stad of waar wij binnen dan op dat moment. Ja, we waren eerst van plan om het echt reizend te maken. Dat het in Leeuwarden zou beginnen en dat dan overal dezelfde zou zijn. Maar dan natuurlijk is het anders omdat het op andere plekken is. Maar wel met dezelfde inhoud. En dan misschien nog met 1 of 2 extra speciaal voor de stad. Of voor de plek. Maar toen kwamen we er eigenlijk al meteen achter dat het veel leuker is om echt iets te maken wat echt voor daar is. Want Sloten is echt iets heel anders dan Harlingen. En heeft een hele andere sfeer en een hele andere het voelt gewoon heel anders. En hetzelfde geldt natuurlijk ook voor Dokkum. In Dokkum kan het allemaal weer een beetje ruiger. Dat is ook heel leuk. Het heeft net wat grotere gebouwen om op te projecteren. Dus dat hebben we ook gedaan. Dus we hebben echt per plek gekeken waar het daar over zou kunnen gaan. En nu is het de lente. En daar gaat in Dokkum gaat ook over de komst van het licht. En over wat licht met je doet en zonlicht. En dat we het allemaal nodig hebben ook. En dat het zo fijn is dat het vanzelf weer komt. Ja, ik heb dan een voorbeeld, wat dan typisch, wat je betacht hebt, wat dan typisch voor Dokkum is? Wat in ieder geval typisch. Wat heel grappig was, dat gebeurde toen we hem neer gingen zetten. Er staat naast de kerk, de grote Of Martinuskerk. Vind ik altijd fascinerend, die Of. Maar daar staat een schitterend mooi wit gebouw, de oude beurs. Dus we waren van tevoren al van plan, daar gaan we op projecteren. Maar die staat helemaal in de steigers. Ja. En dat wisten we al, maar hij stond nog verder in de steigers dan we dachten. Dus toen waren we het aan daar de projectie op aan het doen. En ik zal hier alvast even eentje weggeven. Dat is namelijk There is a crack in everything. That's how the light gets in. Dus die zouden we daar op een muur. Maar die muur die was er dus ineens niet meer. Dus die is nu op de doeken die om de stellage heen zijn gespannen. En dat is dus heel grappig, want die zie je in eerste instantie niet. Dus als je erop afloopt, dan zie je dus die tekst zo'n beetje zo in de lucht bewegen bij het gebouw. En dat soort dingen, dat is dan in eerste instantie denk je, oh nee. En in tweede instantie is het dus juist een cadeautje. Ja, want het is uiteindelijk dus heel goed en mooi uitpakt. Ja. Het is een wandeltocht, vertel ze al. Hè? Hoe lang is zo'n wandeltocht? Is dat voor iedereen te doen? Ja, die tocht is een kilometer. En we hebben misschien zo lang ik maken dat het in traject die erin kist. En wat we in de oren, de ervaring die we jou zien, is dat een heel soort mensen met benen die erin en andere mensen die maar een hoen. Maar dat het echt even een blokje. Het is een uitnodiging van kom even naar boeten. Rennen even een blokje net voor het 4 kilometer. Dat is de vertrainen maar. Dus dat is gewoon leuk. En dan rinst even door die stad in. En just die tekst en dan leest het gedicht nog eens even. En wat we bijvoorbeeld in Leeuwarden een hele leuke verrassing die is dat bij een loert op een gedichtszin voor te lezen. Mooi en ouders.
En dat ze dan maar akkoord proberen erachter te komen van wat zit er nou eigenlijk precies? Wat betekent dat? Ja, dat zijn natuurlijk hele leuke, laagdrempelige manieren om mooi poëzie en mooi kunst in onrekening te komen. Ja, en een aantal van de teksten zijn ook in het Fries. En we hebben expres, je kunt op de website kijken en daar dan de vertaling vinden. Maar wat we ook heel veel zien is dat mensen dan dus met elkaar gaan staan ontleden wat het dan zou kunnen zijn. Of ze staan er heel moeilijk naar te kijken en dan komt er net iemand langs die wel Fries spreekt en die legt het dan even uit. Dus het is grappig, want dat geeft nog een extra mogelijkheid tot gesprek. Omdat niet iedereen even goed het Fries kent. Ja, en is er dan een begin- en eindpunt? Of maakt het niks uit waar je instappen? Ja, wij hebben het begin wel betocht bij de ijsfontein. En dus daar begint bij de Grutte of Martinuskerken. En daarin staat het Roensie. En dan komt er weer uit. Dat kan, maar we maken de route eigenlijk altijd circulair. Dus de oorlog instappen kist. Want mensen kunnen toch een eigen gang. En dan... ja, je zet de auto neer en dan ga je daar beginnen. Je gaat dan niet eerst nog langs allemaal projecties lopen om naar het begin te gaan. Dus dat werkt toch zo. Ja, daar doet de eigen net tegen. Nee. De juiste gewoon en dan rinst het. En dan op een gegeven moment komt het weer uit bij waar het begonnen is. Ja, en in Drachten binnen dan een heel soort plakken. Wees dan naar een drankje dan kist. Of de kist daar ergens lekker eten. En dan hou je dat rondje nog even van. Dat is eigenlijk het... ja, dat is in Dokkum. En dat wie in Sleer trouwens ik... Daar werden verwachten dat die zitten echt in de winterslaap, zeg maar, dat soort sterren. En, maar die gingen mooi riepen. Oké. Die werden heel blij maar dat dit gebeurde. Het bracht dus ook weer een heel protte leven. Zeg. Ja, heel veel reuring in de ster. Die er oors net wie. En wij merken het verschil natuurlijk, want wij binnen ontbouwen. En dan is het jongens hartstikke stil in de ster. En ja, als wij dan de jongens zelf ook even het rondje herinneren. Ja, dan merk je het wel van, nou ja, ik ben wel echt wel een heel soort mensen op paard. Is dat dan wat heel oors met Dokkum? Hoe bedoel je? Nou, dat weten we nog niet. Want Nou, de eerste jongen die ik hier aan het inregelen, dat is heel leuk. Want we kunnen een beperkt aantal dwan. Want het moet eerst donker worden. En dan kunnen we ze precies mappen, heet dat. De video precies op de goede plek op het gebouw staat. En ik wie een hele liedje aan het mappen. En dan kwamen al je mensen langs en die stonden erbij te zien. En al die vragen stellen van, oh ja, dit is van winterlucht. Ja, winterlucht. Ja, hebben we al van je. En begint moment toch? Ja. Maar wat doe je nou dan? Nou, ik ben nou aan de inregeling. Oh, deze is wel heel schattig, hè? En dat ging de hele tijd door. Dus dan, ik zie je dan, ik altijd even plakken wie dat er net te volle mee is. Want hoort ik de hele jongen praten. Ja, dat wie eerst de caveview natuurlijk. Dus daar winnen meesten wel op een been, denk ik. Ja, heel soort. Ja. Heel soort. En een restaurant ziet ik al vol. Dus ik denk, oké, dit gaat goed in Dokkum. Ja. Ja, ik ben heel benieuwd hoe dat jongen gaat. Ja, dus want jongen dus voor het eerst in Dokkum. En de burgemeester gaat het openen. Oh, dus dat is heel fijn. Dat is vrij. En dan weer een openingshandeling. Maar Johannes Kramer komt dus even deel. Ja. En die zal hem zelf ook even rennen, neem ik aan. Ja. Ik ga er wel vanuit. Maar nee, de opening, de officiële opening is eerst in het Stadshuis. Hoe laat is het dan? Dat is we 8 hierin, dat is voor genodigden. En nou, het is 10:08 geven de boeten. En dan doet de burgemeester de openingshandeling. En daarmee zet hij de projecties om. En dan kan mensen met ons een rondje in. En die sleert hij het heel grappig, want Carina hier groep 1. En ik hier groep 2. En groep 2 die was steeds groter. Want er kwamen heel veel mensen die dachten, oh, deze man die vertelt er wat door. Leuk. Ja. Dus ik hier met 20 man achter de jongen in. En ik begon met 20. Dus dat zijn hele leuke dingen om mooi te maken. Ja. Nou, ik wens je met prutte succes en volle plezier natuurlijk. Want ik ken wel merken dat het is wel echt een passie. Dus het is hartstikke leuk. Ik hoop ook dat er jongen prutte mensen op aankomen. Maar het is de hele weekend nog, hè? Het is de hele week. Elke jongen om van 11:08 tot 10 zijn de projecties al hier om. En dan zie je in een fijne jongen uit als denkt van en nodig je mensen uit om mooi elkaar dat rondjes erin en roen uit te denken wat wij al hier zien litten. Ja, en het is dus inderdaad heel nadrukkelijk voor iedereen. Het is ook leuk voor kinderen. Er gebeurt genoeg en er zit genoeg afwisseling in om het voor iedereen leuk te maken. Hartstikke mooi. Remco Smits en Carina Kraft, dank wel dat je me wint en succes. Graag niet. Dankjewel.